Maar ook dit gaat weer over een idee van dat stel dat je er loopt iemand met een geliefde en die beseft opeens van stel dat het de mensen om je heen, dit is ook weer reflectie over het niet kunnen bestaan van iets, die om je heen zit, stel dat ik jullie nu zie en eigenlijk zijn jullie allemaal dood. Dat ik tussen de doden leef. De voorstelling dat wie ik, gedicht heeft zomer namiddag wilde. De voorstelling dat wie ik onderweg bij toeval zag, een overledene was, zonder dit zelf te weten, zonder dat het was af te zien en zijn of haar voorkomen en gedrag, de druifteler, hij zwaarde van zijn veld terug gedag, de jongen op zijn zware motor, het meisje met de losse haren hield hem stevig vast, de soldaat, onbedreigd op wacht, werd me zomaar aan de hand gedaan door de paradijselijke later zomer namiddag, met zijn nog bladgroene citroenen, notenbolsters, pompoenen, granaatappels en olijven, het stille zilveren van de populieren en de maan die blauw was als de hemel op een sikkelna. Toen ik omkeek in de glimlach van mijn lief. Als hadden we blijvend doorstaan wat, vreesden we, ons eens zou scheiden. Zo, samen hier, als aan gene zijde, wij beiden. Een wilde was het, en is het gebleven, dat dit me heel even zo verbeelde. Al pakte ik verderop een steen, om ermee te overwegen, of ik de slang wel doden wou, die zich nog op het wegdek kronkelde, voor zover ze niet was overreden. En zei jij, reeds afgewend, doe het gauw. Dus hier kom je weer terug bij de slang, maar de slang is niet meer die slang van de verleiding, maar zelf een dier wat lijdt onder ons verkeer en doodgaat. Dus de slang gaat hier dood. En wij mensen leven, maar het is, je loopt weer in zo'n paradijselijke sfeer die je alleen kunt hebben als je al dood bent. En dan lopen we met z'n allen, mensen om ons heen, met je geliefde, dat is het paradijselijke. En dan is toch de slang die het verpest, maar eigenlijk verpesten wij het zelf als mensen. We hebben die slang gedood. Door er met een auto overheen te chasen. Of misschien de jongen met die motor. Wie weet, heeft hij dat gedaan. Maar wel een ander. Niet de dichter. Nee, die heeft, nee, die heeft het niet. Nee. Okay. Goed. Huub, hartstikke bedankt. Ja, graag gedaan. Wat aardig is, maar dan beginnen we.